Dit is de eerste editie van de Interactive Day, oftewel een dag waarop de leerlingen van het Lauwers College op een interactieve manier in contact komen eigenlijk met de politiek en de overheid en de media. Vandaag staat er een teken van kennismaken met en het ontdekken van de belangrijke pijlers van onze samenleving. De gemeente, de brandweer en de politie. Als jonge individuen staan jullie op het punt om een belangrijke overgang te maken naar volwassenheid. Maatschappijleer had elke in en dan leer je toch in een klaslokaal uit een boek. En natuurlijk verlevendigen we dat als docent was zo vol mogelijk. Maar je kent maar meestal uit de praktijk in gesprek. En ik denk dat dat toch vaak een nog betere vorm van onderwijs is. Nou, de leerlingen hebben 4 kwarte workshops. Eén is hier op het gemeentehuis met raadsleden, wethouders. Dat gaat echt over de politiek. Dan is er een workshop terug Jim, RTV NOF. Dus over de media en het belang van de media in de democratie. Dan is er nog een workshop bij de brandweer. Ik geef ze echt het materieel besching. Ik geloof dat zelfs de spuitbeet houden mij, dat soort dingen. En dan is er nog een workshop ter politie. En die vrouw wil volgens mij met name echt in gesprek met de jeugd. Wat er speelt, welke vragen ze hebben. Nieuwsites daarover schrijven, dan klopt het vaak wel. Maar ja, als het op TikTok staat en je denkt, nou, ik weet niet, dan kan het ook zo zijn dat het gewoon flap is.